Waarom zij wel en ik niet? En het zijn er zoveel. Johannes Cornelis van Erkel. En drie broertjes en dan zijn vader en moeder. En die zijn alle zes zijn die dus in één klap, voor zover wij kunnen vermoeden, verdronken. En Hans was een hele rustige jongen. We waren de enige twee jongens van die leeftijd die daar in die omgeving woonden. Dus we deden eigenlijk alles samen. Spelen. Na de rand ook als we dan bij een boer gingen werken of zo. Hoe ze gewekt zijn en door wie ze gewekt zijn of ze gewekt zijn geworden, weet ik allemaal niet. Ik weet alleen dat hij is op zaterdagavond is hij bij mij geweest omdat wij dus daar woonden en wij waren helemaal op elkaar aangewezen. We hebben een potje zitten dammen en hij is om 10 uur naar huis gegaan en ik heb hem nooit meer gezien. En waar ze gebleven zijn. Mijn vader is heel nauw betrokken geweest bij de identificatie van personen. En die heeft mij nooit iets verteld over dat soort dingen. Dat was gesloten boek.